Colegio Urbano está de fiesta, celebrando su 65 aniversario y con una celebración que vai durar inteiro semana. Nós conversamos com o rector Jennifer Arens Reyes, que conta-nos mais com o colegio para celebrar o logro aqui. Nós vamos começar com uma cerimônia mais bonita, mais econômica, de qualidade de escola católico. Colegio Urbano maneira vamos usar escola católico, abrir para toda religião, mas naturalmente é importante para o aniversário aqui de 65 anos, para nós começar com bendição, para nós começar para todos os alunos e docentes com uma cerimônia assim. Durante a semana também tem mais atividade para nós escola eigenlijk, para nós alunos. Pero nós está culminar esse festival aqui dia 19 de outubro com festa, Bambek Tempi Colegio, kami nating agrupação musical popular, que está acompanhando-nos a noite aqui. Esta é uma noite mais gezellig, kami nós está invitar a comunidade Aruba Gente para join us. Tickets não está available na pay.away. Plaza Bookshop e também na administração da escola para 35 flori. Então, essa aqui seguro nós arranha diferente feedback, caminha com diferente grupo de profissional, ex-aluno que participa maior também. Nós temos uma geração de família que visita o Colegio Urbano, e mama, e tata, e eu agora que não aluno. Caminha com seguro também que forma parte de a noite especial aqui. Ja, we hebben natuurlijk een heel mooie periode achter ons liggen, maar nu is het ook weer tijd om vooruit te kijken. De wereld staat niet stil. Er zijn heel veel dingen die nu bezig zijn. Een van de belangrijkste dingen is denk ik wel de artificial intelligence, dat een heel grote vlucht neemt, de AI. En daar moeten wij vooral ook plannen voor bedenken, van hoe gaan we daarmee om. En we moeten ook goed bedenken dat het collegio altijd een traditionele school was, maar met traditioneel onderwijs, zoals dat bijvoorbeeld 50 jaar geleden was, daar kunnen we niet mee blijven. Dus ze zullen altijd moeten vernieuwen. Dat hebben we de afgelopen jaren gedaan en daar gaan we de komende jaren zeker mee door. In het vorige staat Underways. Is er nog toekomst in deze idee? Want het collegio is wel gezien als een Nederlandstalige school. Ja, wij zijn inderdaad nog steeds een Nederlandstalige school. Dat blijft voorlopig ook zo totdat er een ander besluit wordt genomen op hoger niveau. We hebben nog steeds ook te maken met examens die uit Nederland komen. En doordat we die examens gebruiken, kunnen wij dus ook echt HAVO- en VWO-diploma's uitdelen. Die ook erkend zijn in Nederland bijvoorbeeld, maar ook in het buitenland. En als wij met een andere taal nu zouden komen, dan dat betekent niet alleen een andere taal. Maar dat betekent ook bekijken van wat wordt dan je onderwijssysteem en hoe ga je dan leerlingen diploma's geven. En wat is de waarde van die diploma's? Dus het staat of valt niet alleen met de taal, maar er zijn wel meer complicaties. Aruba Yabusa já sabra award 9 de outubro, começando por 7 da noite, Bambek, em Tempi Colegio. Amita Marco Espinosa, como ex-colegiano também, va bien Colegio Urbano com o 65 logro de aniversário. Nós te promete de notícia.